Voor de uitvinding van de fototoestellen was het bijna onmogelijk om verbazingwekkende en unieke ontdekkingen te kunnen aantonen. Ik bedoel, wie zou een tekening geloven? Dus maak het je gemakkelijk en ga met ons mee op een reis langs 10 verbijsterende dingen die diep in het Amazonegebied op camera zijn vastgelegd. Yeah! 10. De Sixtijnse Kapel der Ouden. In 2019 heeft een team wetenschappers eeuwenoude kunsten ontdekt op rotswanden diep in het Amazonewoud. Het kreeg de naam de Sixtijnse Kapel der Ouden. Deze tekeningen zijn meer dan 12.000 jaar oud en ze werden gemaakt door mensen tijdens de ijstijd. De leeftijd van de kunst werd zo geschat omdat er dieren op staan die nu uitgestorven zijn, zoals reuzenluiaards, paarden uit de ijstijd en mastodonten. De tekeningen tonen hun dagelijkse leven, problemen en zelfs enkele nog te verklaren rituelen. Deze afbeeldingen laten ons zien hoe de eerste bekende beschaving die in dit gebied leefde zich gedroeg en wie of wat ze aanbaden. Het is nog onbekend hoe ze de kliffen beklommen en wat hen inspireerde om deze handschilderingen te maken. Dat is nu echt verbazingwekkend. Ik kan mijn tekeningen uit de eerste klas niet eens terugvinden en deze hebben meer dan 12 millennia overleefd. 9. Eerste onderwaterbeelden ooit van het Amazonerif. Hier zijn de eerste beelden van het onderwaterleven van het Amazonerif. Deze beelden werden vastgelegd door een onderzeeër die door het Greenpeace-schip Mai Esperanza te water werd gelaten als onderdeel van de campagne Defend the Amazon Reef. Ik bedoel, kijk eens naar die kleuren. Deze foto's lijken onwerkelijk als professionele tekeningen voor een stripboek. De foto's van het onlangs ontdekte koraalrifsysteem tonen kleurrijke vissen en andere wezens die ik zonder de hulp van Google niet zou kunnen benoemen. Dit gebied was door de Braziliaanse regering opengesteld voor olie-exploratie. Wetenschappers en de plaatselijke bevolking proberen dat tegen te houden omdat het de potentie heeft om verloren gegaane soorten te ontdekken en misschien zelfs nieuwe. Het is ook het gebied waar de plaatselijke vissers hun brood verdienen. Het microbiologische systeem hier is uniek en kan op geen enkele andere plaats ter wereld gevonden worden. 8. De krachtigste sidderaal. Wetenschappers hebben 3 nieuwe soorten sidderaal aangetroffen en één daarvan kan grotere elektrische schokken toedienen dan enig ander bekend dier. Ze hebben het de naam Electrophorus voltai gegeven. Schokkend toch? En hij leeft in de ondiepe wateren van het Amazonewoud. Hij kan tot 860 volt elektriciteit produceren, waarmee hij prooien kan vangen en, nog belangrijker, zichzelf kan verdedigen. Wiskundig gezien is het niet dodelijk voor de mens, maar ik zou je niet aanraden die theorie te testen. Veel vissoorten wekken elektriciteit op, maar alleen sidderalen gebruiken die voor de jacht en zelfverdediging. Eerder werd gedacht dat alle sidderalen tot dezelfde soort behoorden, maar deze vondst laat zien dat ze verschillende lengtes, schedelstructuren en voedingspatronen hebben. Ze gedragen zich ook anders tegenover andere alen en dieren. 7. Man van het gat. Dit was de man van het gat, het laatst bekende overgebleven lid van het inheemse Awa-volk. De Awa-stam was 's werelds meest bedreigde stam vanwege de moderne machines en houtkappers die het bos verwoesten, waardoor ze elk jaar dieper het oerwoud in moesten trekken. Deze man leefde meer dan 26 jaar in afzondering, omdat de meeste leden van zijn stam in de jaren 70 werden weggevaagd en de rest moest verhuizen vanwege de ontbossing. Hij staat bekend als de man van het gat omdat hij diepe kuilen groef en aan de randen scherpe speren zette om dieren te vangen. Interessant is dat hij ook gaten had voor bescherming, want hij woonde er ook zelf in. Er is geen bewijs dat hij alleen bleef of dat hij ooit contact had met naburige stammen. Helaas stierf hij in augustus 2022 aan een natuurlijke oorzaak. 6. Twee broers levend gevonden in het Amazone-regenwoud. Na 3 weken spoorloos te zijn geweest in het regenwoud van de Amazone, zijn de broers Glycon en Glauco, 7 en 9 jaar oud, teruggevonden door een plaatselijke houthakker. De 2 kinderen geraakten vermist op 18 februari, tijdens een bezoek aan het natuurreservaat Lago Capanna, en de autoriteiten hadden een grote zoekactie van 260 mensen op touw gezet, maar die werd al na 8 dagen afgeblazen. De houthakker merkte hen op tussen enkele bomen en nam onmiddellijk contact op met het ziekenhuis. Ze waren ongedeerd, maar ernstig ondervoed en uitgedroogd omdat ze alleen overleefden op regenwater en bessensoorten waarvan ze wisten dat die veilig waren om te eten. Deze kinderen behoren tot een inheemse stam die een cultuur heeft waarbij kinderen al op jonge leeftijd kennis maken met het bos en de jacht, wat de belangrijkste reden is dat ze zo lang overleefden. 5. Uitgestrekt netwerk van dorpen. Archeologie is niet alleen maar botten opgraven en afborstelen. Een team vond met behulp van lasertechnologie en satellieten meer dan 35 dorpen die dateren van 1300 tot 1700 na Christus. Dit zijn de resten van verhoogde dorpen die de vorm hadden van cirkels of rechthoeken en verbonden waren door wegennetwerken om gemakkelijker handel te kunnen drijven. De dorpen vormen een zonachtige formatie met wegen die als stralen van binnen naar buiten gaan.
wat erop wijst dat er een specifiek model was van hun gemeenschappelijke organisatie. De cirkelvormige dorpen waren groter met twee of meer wegen die ze met elkaar verbonden, terwijl de rechthoekige kleiner waren, aan het eind van de keten of alleen grotere dorpen met elkaar verbonden. En, voor de complottheoreticus in je, sommige wetenschappers suggereren zelfs dat de dorpsformaties de ligging van het universum aangeven. 4. Enorme anaconda. Goed dat hij dit monster van bovenaf zag, want ik kan me niet voorstellen wat er zou gebeuren als deze slang iemand zou zien. Een helikopterpiloot die de Amazone-rivier in kaart bracht, vond een enorme slang die rondzwom en nam contact op met de autoriteiten, die een team vormden om hem te vangen. Waarom zou iemand akkoord gaan met een missie om hierdoor opgegeten te worden? Er zijn veel video's van anaconda's in dit gebied en mensen denken dat ze nep zijn, en sommigen zijn dat ook. Maar toen ze dit 15 meter lange monster van 500 kilogram vingen met een volle buik die bijdroeg aan het gewicht, was dat het bewijs dat er in en rond de rivier enkele reusachtige exemplaren leven. 3. Enkele van de oudste menselijke beschavingen in het Amazonegebied. Isla del Tesoro of Schateiland is een eiland in het Boliviaanse Amazonegebied. Het is niet overladen met goud van piraten, maar verbergt een intellectuele schat. Archeologen hebben op Schateiland de oudste menselijke begraafplaatsen gevonden die al van 10.000 jaar geleden dateren. Dit is het bewijs dat de mens in dit deel van de wereld veel eerder jager-verzamelaarsnederzettingen heeft gesticht dan voorheen werd vermoed. Dit is geen echt eiland, maar een door land omgeven heuvel in het gebied van een regenwoud dat omgeven was door water. Het was de veiligste plek die roofdieren niet konden bereiken en het was beschermd tegen seizoensgebonden overstromingen. In het centrum bevindt zich een oude vuilnisbelt gevuld met dierlijke resten en houtskool. En daarnaast resten van mensen. Ook waren er bewijzen van primitieve landbouwvelden en greppels die erop wijzen dat de landbouw zich op verschillende plaatsen in de wereld in een vergelijkbaar tijdsbestek ontwikkelde. 2. Roofzuchtige glimwormen. Bioluminescentie is de productie en uitzending van licht door levende organismen. Het komt vooral voor bij onderwaterwezens, sommige planten en vuurvliegjes. Wildlife-fotograaf Jeff Kramer vormde een team met entomologen van de Universiteit van Florida om in Peru ontdekte bioluminescente larven te onderzoeken. Dit zijn larven van kniptorren. Hoewel ze nog niet volledig onderzocht zijn, weten we wel dat ze de bioluminescentie naar believen aan en uit kunnen zetten. Deze larven zijn roofzuchtig. Ze gebruiken de gloed om prooien aan te trekken en diep de grond in te trekken. De gloed treedt alleen op bij hun kop en ze zetten het uit en trekken zich terug in hun tunnels als ze bedreigd worden. Gelukkig zijn ze klein, want dit is uitstekend materiaal voor horrorfilms. 1. Balbinadam. Tot slot zijn we aanbeland bij het onderwerp van de dag dat de wereld heeft geschokt. De Balbinadam werd voltooid in 1987 en zette het bos onder water, waardoor veel kleine eilandjes ontstonden. 3546 om precies te zijn. Dit is slechts een klein deel van het eilandencomplex. Het ziet er fascinerend en mooi uit, maar schaadt het de flora en de fauna van het gebied? Wat denk jij ervan? Verpesten dammen in de Amazonerivier de dieren in het bos? Helpen ze hen door geïsoleerde leefgebieden te maken? Ken je nog meer plaatsen in de wereld die op deze manier onder water zijn gelopen? Laat het ons weten in de comments. Als je de video leuk vond, like die dan en vergeet ook niet je te abonneren op ons kanaal met de notificaties aan, zodat je geen van onze toekomstige uploads mist. Tot de volgende keer!